De leerlingen van CBS de Bouwstien in de Westereen kregen nu het geen les in rekenen of taal, maar ze stapten erdoor uit voor een lesje verkeer. Je kunt wel zien dat ze hier in de Westereen gewoon goed kunnen fietsen. Dat iedereen wel op de fiets naar school komt. Dat is op sommige plekken ook wel eens anders. En dan ben je veel meer gefocust op de fietstechniek en hier ging het eigenlijk wel vanzelf. Ja, op zich wel goed. Ja, ik ried wel bijna de bosjes in, maar ja. Want we hier een zwieren tas op een reg en dan moest in het cirkel fietsen. Dat is weer wel een beetje moeilijk, maar het lukte wel. Blijf fietsen. Leg hem er rustig op. Stop. Iedereen heeft te maken met verkeer en het is gewoon belangrijk dat je veilig door het verkeer kunt. En dat je weet wat je moet doen in het verkeer. Ja, we hebben geleerd dat we daar bijvoorbeeld links achterom door de schouder moesten zitten en dan de hand uitsteken. En gewoon een verlichting op de fiets en zo. Dus dat gaan wij gewoon leren samen. Dat een auto eerst een seconde moet wachten voordat hij remt. En dus dan maar wat eerder rem je. Op het rempedaal drukken, net zolang totdat we stilstaan. Ja? Top. We hadden een auto zitten en daar moesten we in remmen en zulke dingen. Het kan wel goed op zich, ja. Wel leuk, maar ook wel een beetje spannend. Het roept ook heel veel enthousiasme op. Dus alleen maar mooi. Dat je lerenderwijs ook nog plezier kunt hebben.